Wordt het tijdelijk op kamers of rekenen studenten op beter openbaar vervoer? Het Zeeuws onderwijs bereidt zich voor op de gedeeltelijke afsluiting van de Westerschelde-tunnel. We kijken wel een beetje tegenop. Carpoolen wordt ook moeilijker omdat auto's gewoon lang niet allemaal door de tunnel gaan mogen. Ik heb er niet bijzonder veel zin in. Maar ik denk, ik ga gewoon in het begin kijken van lukt het een beetje of niet. Misschien komen ze nog met een goede oplossing, dat weet ik niet. En verder in deze Zeeland nu. Maatregelen tegen uitgaansgeweld. En wiecenten moeten weg uit Zeeland. Goedenavond. Zeeuwse onderwijsinstellingen dringen aan op goed openbaar vervoer, als begin volgend jaar de Westerschelde-tunnel gedeeltelijk is afgesloten. 4 maanden lang is er dan maar 1 tunnelbuis beschikbaar. En lang niet iedereen mag daar doorheen. Honderden studenten en docenten zijn hier straks de dupe van. Joep en Tim wonen allebei in Oost-Zeeuws-Vlaanderen. De 2 eerstejaars bedrijfskunde zijn uren met het openbaar vervoer onderweg om les te kunnen volgen op de HZ in Vlissingen. Ik ga eerst met de bus of met de nieuwe Flex naar Terneuzen. En daarna pak ik daar, afhankelijk van de tijd, de directe bus naar Vlissingen. Hoe lang ben je dan onderweg? 1,5 tot 2 uur. Dus het is een flinke reis. Ik ga altijd vanaf Vogelwaarde naar Terneuzen met de brommer. En dan stap ik daar gewoon op de bus richting Middelburg of Vlissingen. Als ik naar Middelburg moet, stap ik nog op de trein hier. Dus ik ben elke dag ongeveer 3 uur onderweg, 1,5 uur heen en 1,5 uur terug. Wat een gedoe. Ja, het is niet heel efficiënt. En het wordt er straks niet efficiënter op. Tijdens de werkzaamheden aan de Westerschelde-tunnel doen ze er nog langer over. Het openbaar vervoer blijft in die 4 maanden beschikbaar en wordt juist opgeplust, maar kan dan alleen tijdens het juiste blokuur naar de overkant. We kijken wel een beetje tegenop. Carpoolen wordt ook moeilijker omdat auto's gewoon lang niet allemaal door de tunnel gaan mogen. Dus dan word je echt afhankelijk van de bus. Ik heb er niet bijzonder veel zin in. Maar ik denk, ik ga gewoon in het begin kijken van lukt het een beetje of niet. Misschien komen ze nog met een goede oplossing, dat weet ik niet. Maar als ze er niet mee komen, ja, dan kan ik misschien wel gaan kijken naar bijvoorbeeld hier op kamers. Of ja, iets anders zien te regelen, van dat ik hier ergens kan verblijven. Zo denken de studenten nu al na over mogelijke oplossingen. En dat doet de hogeschool zelf ook. We hebben verschillende sessies georganiseerd voor studenten en medewerkers waar we input hebben opgehaald. En we hebben een projectteam waar we eigenlijk werken aan oplossingen. Dus bijvoorbeeld extra studentenkamers, aanpassingen in rooster en ook maatregelen in het onderwijs zelf. Dus bijvoorbeeld groepen uit Zeeuws-Vlaanderen meer clusteren. Al die maatregelen zijn hard nodig, want hier op de HZ zitten zo'n 800 studenten uit Zeeuws-Vlaanderen die straks te maken krijgen met die gedeeltelijke tunnelafsluiting. Op mbo-instelling Scalda is de groep nog groter. Daar gaat het om zo'n 1000 studenten die straks heen en weer moeten reizen. En dan zijn al die medewerkers uit het onderwijs nog niet eens meegerekend. De HZ en andere onderwijsinstellingen dringen aan op goede aansluiting in het openbaar vervoer in die periode. Zodat iedereen naar school kan blijven komen, omdat thuisonderwijs, zoals in de coronaperiode, geen optie is. En dat heeft er alles mee te maken, juist is dat de les in corona geweest, dat het fysiek samen zijn op de campus echt meerwaarde heeft. Ook, we hebben heel veel praktijklessen. We gaan er wel vanuit als studenten op locatieonderwijs verzorgd krijgen. En thuisonderwijs zien de studenten zelf ook niet zitten, maar eventueel een overstap naar een andere hogeschool. Gewoon, het is al lang en als het dan nog langer wordt, dan wordt het toch wel verleidelijk om bijvoorbeeld in Breda te gaan studeren als je daar een kamer kan krijgen. Nee, daar zat ik niet aan te denken, want het is maar voor een paar maanden. Dus dan nog helemaal van school wisselen zo, is maar wel een beetje aan de extreme kant. Dus jij blijft gewoon lekker hier. Ja, ik blijf hier. Ook in het basisonderwijs kan die tunnelscheur nog voor problemen zorgen. Dan gaat het voornamelijk over leerkrachten die van de ene kant naar de andere kant van de Westerschelde moeten voor hun werk. Er wordt nog gekeken of leerkrachten onderling misschien kunnen worden uitgewisseld. Anders zijn ook zij afhankelijk van het openbaar vervoer. Er is 10 miljoen euro nodig om het strand langs de Brouwersdam te redden. Het strand verdwijnt in hoog tempo doordat zand wegspoelt. De gemeenten Schouwen-Duiveland en Goeree-Overlakkee kunnen de kosten niet alleen dragen en hebben de provincie Zeeland en Zuid-Holland nu om steun gevraagd. 10 jaar geleden werd het strand al opgehoogd met 500.000 kuub zand. Een groot deel daarvan is alweer verdwenen. Daarom willen de gemeenten het strand nu ophogen met 600.000 kuub. En een Duitse toerist is alsnog overleden aan zijn verwondingen die hij opliep na een blikseminslag vorige week op het strand van Renesse. Dat bevestigt de politie. De 60-jarige man was samen met zijn vrouw op het strand toen ze beiden werden getroffen door de bliksem. De vrouw is inmiddels weer ontslagen uit het ziekenhuis.
En de coalitieonderhandelingen in Sluis lijken uit de impasse te zijn. Want na meerdere formatierondes zijn Sluis Lokaal, de VVD en CDA het op grote lijnen met elkaar eens over een nieuw college. De wethouders zouden donderdag al kunnen worden geïnstalleerd. Lange tijd konden de partijen het niet eens worden vanwege een gebrek aan onderling vertrouwen. Sluis is de enige Zeeuwse gemeente nog zonder nieuw college. De gemeente Middelburg wil paal en perk stellen aan de geweldsincidenten van de afgelopen tijd op en rond de Vlasmarkt in de stad. Met onder meer zogenoemde sfeerbeheerders hoopt de gemeente het geweld te voorkomen. Aanleiding is de reeks aan geweldsincidenten van de afgelopen tijd. Afgelopen weekend nog viel er een gewonde na een steekpartij. En dat incident was de druppel en de reden dat er nu ingegrepen wordt. Niet voor zijn tijd, volgens horecaondernemers. Weet je, het is altijd jammer. Er moet eerst wat gebeuren voordat er actie ondernomen wordt. Naast de camera's kiest de gemeente dus ook voor sfeerbeheerders, oftewel beveiligers die op straat een oogje in het zeil houden en in kunnen grijpen als het uit de hand loopt. Dat zijn mensen die zijn opgeleid om met horecapubliek in gesprek te gaan en aan te spreken op hun gedrag. De sfeerbeheerders worden minimaal een jaar ingezet tijdens uitgaansavonden. Nou ja, ik denk dat het sowieso preventief gaat werken. En daar zijn we wel heel erg blij mee. Er worden ook eindelijk halverwege de straat wordt er extra verlichting opgehangen. Donkere hoekjes worden beter uitgelicht. De toegangswegen en uitgangswegen die worden nu ook gewoon gefilmd. Ik denk dat je er echt heel veel profijt van kan hebben. Het cameratoezicht is per direct en de sfeerbeheerders starten binnen een maand. De Vleeshal, het Centrum voor Hedendaagse Kunst in Middelburg, bestaat 50 jaar. En dat wordt groots gevierd. En niet alleen in Middelburg zelf. Want ter ere van het jubileum is een bijzondere expositie opgetuigd, verspreid over de hele provincie. Aan de linkerkant van het gotische stadhuis op de markt in Middelburg werd 4 eeuwen lang vlees verkocht. Maar inmiddels roept de Vleeshal hele andere associaties op. Al 50 jaar wordt de ruimte gebruikt om hedendaagse kunst te exposeren. En in die tijd heeft het centrum internationale bekendheid gekregen bij kunstenaars en kunstcritici. The Vleeshal has a huge international reputation. Over 50 years, each decade, it's presented artists who've gone on to be some of the greatest names of their generation. So people all over the world know what Vleeshal is, know it stands for quality and excellence. Naast het organiseren van exposities en andere projecten in de provincie begint de Vleeshal in 1990 ambitieus met het aanleggen van een eigen kunstcollectie. Er zijn dan plannen voor een nieuw museum voor hedendaagse kunst, maar die plannen zijn nooit van de grond gekomen. Maar die kunstcollectie is er nog steeds, ondergebracht bij het Museum van Hedendaagse Kunst in Antwerpen. En nu, voor de 50ste verjaardag van de Vleeshal, wordt voor het eerst zo'n groot deel van de collectie teruggehaald naar Zeeland. Op 10 plekken in de provincie zijn de stukken te zien. Zoals hier op de kunstzinnige minicamping Catharina Mariahof bij Kamperland, waar werk te zien is in een oude koelcel. Het leek ons een hele mooie plek om het werk van Olaf Vasiljeva te tonen. Een kunstenaar die in 2016 een solo-tentoonstelling had bij de Vleeshal. Die eigenlijk ging over het ontleren van dingen en openstaan om nieuwe dingen die je niet kent te leren kennen. En dat leek ons heel erg mooi op een plek als de Catharina Mariahof, waar je eigenlijk ook altijd wordt uitgenodigd om het dagelijks leven een beetje achter je te laten en te genieten van de mooie omgeving. En waarin workshops ook mensen wordt geleerd om nieuwe dingen te leren kennen. De jubileumexpositie is een samenwerking met kunstproject Artbase dat zijn intrek heeft genomen in het stadhuis in Terneuzen. Daar zijn werken te zien uit de eigen collectie van het museum in Antwerpen, maar die wel een bijzondere band hebben met de Vleeshal. Dit werk uit de collectie van het MUCA van Mark Manders is nooit eerder in de Vleeshal getoond. Maar een vergelijkbaar werk uit 2014 is daar wel getoond. Zo zijn er heel veel interessante relaties tussen de collectie en de tentoonstellingsgeschiedenis van MUCA en de Vleeshal die we hier bij Artbase Terneuzen willen laten zien. En naast terugkijken op de afgelopen 50 jaar kijkt de Vleeshal ook vooruit. So we're really looking forward to working in partnership with other institutions here in Zeeland, but also across the world in Shanghai, in New York. We also celebrate that we're 50 years young. So we see that Vleeshal in the future really can also be a home for young people in Zeeland. Something that's a bit of a talent magnet, which we always have been. Maar eerst tijd voor een feestje. Vleeshal on Tour wordt morgen officieel geopend. 6 jaar geleden werden ze met gepaste trots gepresenteerd. De Wiesenten op de slikken van de Heen. De Europese bisons moesten met hun graasgedrag voorkomen dat open plekken dichtgroeiden. En nu moeten de natuurlijke grasmaaiers weg. En dat is niet iets om trots op te zijn.
Gezondheidsproblemen zijn de reden. De Europese bisons kwamen in 2020 naar de slikken van de Heen. Met hun graasgedrag moesten ze helpen om het natuurgebied gevarieerder en opener te maken. De dieren zelf hebben ontzettend goed werk verricht hier in het gebied. Want ze zijn heel erg aanwezig in het bos, waar ze hun invloed hebben op het openhouden van het bos. Dat doen ze beter dan de runder en de paarden. Dus wat dat betreft waren ze heel belangrijk, deden ze fantastisch werk. Dus het is er echt dubbel zonde dat het nou op deze manier toch niet lijkt te lukken. Het gebied bleek uiteindelijk minder geschikt dan vooraf werd gedacht. Onderzoek wijst erop dat de samenstelling van de bodem en het voedsel waarschijnlijk voor gezondheidsproblemen zorgden. We hebben natuurlijk gezocht van waar ligt het nou aan en we hebben sterke aanwijzingen dat het ligt aan de mineralenhuishouding van de dieren die niet op orde is. En die we ondanks heel veel inspanningen het ook niet lukt om het op orde te krijgen. De dieren krijgen nu een nieuw thuis in andere natuurgebieden. Op de slikken van de Heen blijven de koninkpaarden en rode geuzen wel gewoon voor de begrazing zorgen. En die hebben nergens last van, dus dat is heel opvallend. Dus het is iets waar blijkbaar de wiesent niet tegen kan en die andere grazers wel. Het was een heerlijke graasdrag, oftewel ook een lekkere Hollandse zomerdag met zon, stapelwolken, maximaal 22 graden. Morgen een tikkeltje warmer en nog steeds zonnig. Zondag daarentegen wat meer bewolking. Het blijft dan wel droog bij maximaal 23 graden. Na het weekend zetten we de zonnige reeks vrolijk verder, met op dinsdag mogelijk een enkele bui. Ja, mogelijk enkel. Wat wel zeker is dat dit het einde is van deze Zeeland Nu. Online houden we je natuurlijk op de hoogte van het laatste Zeeuwse nieuws via onze app en omroepzeeland.nl. Voor nu in ieder geval een fijne avond, goed weekend, tot morgen.